is uw presentator, Erwin Deswijze. Hallo Parkstad, ik ben Erwin, ik ben een jaarbeek en je ziet het al op de achtergrond, daar staan tafels met spullen. En die spullen zijn defect en sommige zijn gemaakt, want dit is het Repair Café. En ik ga eens kijken bij die magnetron, daar is iets mee. Ja, en ik zit bij de magnetron en bij wie zit ik hier nog meer? Ik ben Jan Kruijts. En Richard Vreuls. En wat hebben jullie vandaag met deze magnetron gedaan? Hij heeft, voorgisteren heeft de cliënt hem nog gebruikt. Op een gegeven moment deed hij niks meer. Oké. En we hebben hem doorgemeten. Dat bleek hier zit een zekering in. Die bleek defect te zijn. Maar er zijn dingen bij, die kun je wel eens niet repareren. Ja. Dat is wel mogelijk. Er zijn bepaalde apparatuur wat ze brengen. Nou, als ze daarmee binnenkomen, dan beginnen ze met de ogen te knipperen. Dan denk je, hoe moet dat? Want dan weet je bij voorbaat, dit wordt heel moeilijk. Ja, en de deksel wordt er dus weer opgeschroefd. Weer een tevreden klant. Magnetron kan weer gebruikt worden. Lekker babau vanavond. Nou, wij zijn, mevrouw Hendricks en ik, wij doen naaiwerken, herstelwerken. En dat natuurlijk gratis. En de mensen mogen dat brengen en wij proberen dat dan te repareren dan, hè? En te herstellen. Maar wat bijvoorbeeld als er een gat in zit of er moet een knoop bij, dat soort dingen? Precies, dat is herstelwerk, ja. Alles wat met naaiwerk te doen heeft. Alleen het materiaal, of de knoop of een ritslutje, moeten ze zelf meenemen. Wel, het naaijaar is van ons. En onze naaimachines nemen we dan mee en dan doen we dat. Van elke tweede zaterdag van de maand zitten we in een van de kernen. En dat is dan van 's morgens 10 tot 1. En dit is hier waar job ik in de buurt. En wat is zo'n repaircafé precies? In 2008 is een mevrouw in Amsterdam ermee begonnen. Dat waren milieuactivisten. En dat had zich langzamerhand uitgebreid. Hij in Nederland, daar zijn, zoiets wie ik weet, op de 400 repaircafés. Over de ganse wereld zijn er meer wie 1000. En dat repaircafé, dat is toch om te voorkomen dat het wat op een gegeven moment niet meer deed, maar gewoon weer klakkeloos weg te werpen. Dat werd hij gerepareerd. Nou, met verkunsten dat het milieu verontreinigd werd. En ik vind dat de lui onnodige woonkosten gejaagd werden. En wie lang denk je dat dit nog zal blijven bestaan? Ik denk niet dat het zoiets kunt dat geen mens meer kunt met het. Wanneer het op het vruchtjaar aangeeft, dan werden de tuingereedschappen weer in orde gemaakt. Hè. Er zijn er ontzettend veel die komen dan met de schieren enzovoorts hierin. En dat is die sliepen. Want waar kan ze dat nog tegenwoordig? Vroeger kwamen de schieren sliep langs de deur. Hè. Is niet meer. Hè. Dat moesten ze proberen zelf te doen. Maar hier in het repaircafé doen ze dat. Ja, en als je dan met je spullen hier bent en je moet even wachten tot het gerepareerd wordt, ga je gewoon even hier aan de leestafel zitten. Kopje koffie en gezellig. Ja meneer, doorsleept de schier hé? Ja, ik doe nu slepen, ja. En waar moet ze nu op letten tijdens het slepen? Je zit een wieltje onder, hè. En dat drietalig rond. Dit is de kant waar we kunnen slepen. Dat is de zoe. En dan trekken we zo door. En dan gaat er doorslepen. En dan kun je met de vinger veulen nu. Ja. Maar nu is het zelf. Moet ik dat vasthouden? Ja, prima. En dan moet je mij zo erin. Zo. Laat me gaan. Maar dat geluid, hè, vind je dat niet heel irritant? Ja. Zit je dat gewend? Dat huur ik nog niet. Nee, dat dacht ik al. Ik wel, ik moet er echt aan wennen. Nee, dat huur ik nog niet meer. Ik krijg er kriebels van. U bent met klokken bezig? Daar ben ik met klokken bezig, ja. Ja, hoeveel tijd gaat er nou in zitten? Nou, ik doe dat thuis als een hobby. En die spendeer ik meestal 2-3 uur per dag. Maar als ik zo het moet maken, dan ben je minstens 3 uur bezig. En hoe vaak komen mensen nog met klokken? Want ik denk wel dat dat het meeste is wat kapot gaat, of niet? Nee, we hebben gemerkt dat in Schinwald
als wij daar zijn, dan krijg ik wel veel klanten, zeg maar. En het raarste wat u ooit heeft meegemaakt? Nou, een persoon die kwam met een klok en die zei, die doet het niet. En of ik dat kan even kijken. Ik heb dat bekeken en de eerste ding wat ik zag, dat de klok was perfect in orde. En dan heb ik het zelf opgedraaid. Want die was kans afgelopen, heb ik opgedraaid en de klok loopt perfect. Dus die persoon was gekomen, die had die klok thuis, maar die had die niet opgedraaid. Snelste reparatie ooit? Dat is de snelste reparatie ooit. Komen mensen nou hier naartoe met echt een probleem aan de laptop of meer met een vraag? Ja, toch ook wel vaker met een probleem aan de laptop. Dat hij niet wil opstarten, zoals deze laptop ook. Die wil niet opstarten. Die hebben we uitgeprobeerd en naar alle waarschijnlijkheid is de harde schijf kapot van deze computer. En ja goed, er zal er een nieuwe schijf in moeten. Het is makkelijk als je dan ook je tablet bij je hebt, dan kun je meteen op internet even opzoeken wat dat kost. En kun je ook enigszins klant advies geven. Nou, als je dus ooit nog eens iets gemaakt moet hebben, weet je nu waar je moet zijn. Bij het Repair Café hier in Jaarbeek of op een andere plek waar een Repair Café is. Nou ja, als je dus je magnetron kapot hebt, gooi je hem niet meteen weg. Kom eens even langs, misschien wordt hij wel nog gemaakt en kun je genieten van een lekker avondeten. Nou, tot de volgende week.